Meldkamer ambulance. Hallo. U ziet iemand vallen. Als er een melding binnenkomt dat reanimatie bij nodig is, worden er voortdurend ambulances ingestuurd. Maar dat is net het enigste dat nou in gang zetten wordt. Zodra het bekend is dat het om een reanimatie gaat, dan kunnen wij Burgernet opstarten om de vrijwilligers van het AID-project in te schakelen. En dan stuur je hem een sms'je? Ja, klopt. Dan wordt er een sms'je wat weggestuurd en daar komt in te staan wat het adres is waar ze naartoe moeten en dat het om een reanimatie gaat. En dan weten de vrijwilligers wat ze moeten gaan doen. In het proefgebied in het zuidwesten van Friesland binnen zo'n 1000 vrijwilligers die meedoggen. Zij kunnen reanimeren en weten hoe ze met een AED-apparaat omgaan moeten. Een van deze vrijwilligers is Hotse Haanstra van het Heidenskip. Het dorp had in totaal 10 vrijwilligers. Die 10 hebben we dus verdeeld in 2 groepen, 2 van 5. 5 halen de AED op en 5 gaan direct naar de patiënt. En wat is jouw taak? Mijn taak is dus om de AED op te halen en dan naar de patiënt. Nou, dit voegt daar dat wij dus nou via een sms'je bericht krijgen waar we dus heen moeten. En oors is het maar afwachten als je het weet wat het is. Dus vaak jij achteraf, oh die heeft dat hand. Maar hier het weten, dan hier je misschien hulp bieden kan. In deze pilot willen we zien of we door middel van de AED-alarmering via Burgernet altijd goed werkt. En nou ja, sowieso de hele alarmering tot om de vrijwilliger te plaatsen is altijd goed werkt. En gaat het al je goed, dan ja, willen we net te lang wachten om heel Friesland hierin te beloeken.